De kogel is door de kerk. Het doek is gevallen. Het is over en uit met Vroom en Dreesman. Maar wat gaan we doen met dat enorme pand aan de Grote Markt? Vandaag vraagt het volk om advies. What the fuck say? Hati, hati, hat, ho. Hati, hati, hat, ho. Hati, hati, hat, ho. What the fuck say? Voordat we het over de V&D gaan hebben, nemen we eerst nog even de sociale media door. Maar voordat het zover is, gaan we het eerst nog even hebben over vuurwerk. Dat lijkt misschien wat vroeg zo op de 20e februari, maar toch was dit afgelopen week in het nieuws. What the fuck say? Blijf op de hoogte van de laatste nieuwsfeitjes via onze pagina facebook.com/altijd-en-een. What the fuck say? De gemeente Nijmegen heeft besloten dat voortaan tijdens de jaarwisseling een centrale vuurwerkshow georganiseerd gaat worden. Ik denk dat veel mensen de beelden al zullen kennen uit Sydney of uit Rotterdam, wat dichter bij huis. Zo'n mooie vuurwerkshow aan de rivier. Dat zou typisch bij Nijmegen passen. En we hopen daardoor dat de vuurwerkgebruik in de rest van de stad wat afneemt. En daarmee ook de overlast afneemt. Het lijkt misschien een goed plan, maar het werkt alleen als mensen daardoor zelf minder vuurwerk af gaan steken. Want anders komt er alleen maar meer vuurwerk bij. Dus ik ben benieuwd of dit het volk massaal overhaalt om zelf minder vuurwerk af te steken. Wat vindt het volk? Zou je daarna gaan kijken en daardoor ook minder vuurwerk zelf afsteken? Ik steek sowieso al geen vuurwerk af. Maar ja, ik zou het beter vinden. Ja. Ik steek eigenlijk zelf ook niet zoveel vuurwerk af. Nee. Dus daar zou je wel naar gaan kijken? Ja. Ja, als het goed georganiseerd wordt, als het goede kwaliteit is wel, denk ik, ja. Zou je daarna gaan kijken en zou je daardoor zelf ook minder vuurwerk afsteken? Zeker, ik ben groot voorstander van. Ja? Ja, ik vind het veel beter. Je hebt een veel mooiere show, veel mooier vuurwerk en ja... Ik hoef zelf niet af te steken. Ik voel er geen behoefte voor. De afgelopen jaar heb ik sowieso geen vuurwerk afgestoken. Maar ik ben wel een voorstander van een centrale plek. Wanneer? Met oud en nieuw? Dan zit ik als het goed is in Sydney, dus daar ben ik er niet. Maar als je hier zou zijn? Nee. Nee? Nee. En steek je zelf dan wel vuurwerk af? Nee. Oh, dus allebei niet? Nee. Het is altijd wat mooier als er één centrale vuurwerkshow is, want dan heb je heel veel vuurwerk. En een hele grote show, mensen die echt verstand van hebben. En zodra dat er niet is, dan heb je eigenlijk mensen die alleen maar een beetje van die kleine dingetjes afsteken. Ja. Nou, dan heb ik liever veel vuurwerk eigenlijk. Je ziet toch veel ongelukken met vuurwerk en als centraal, iedereen komt toch kijken. En ik denk dat er ook wel minder ongelukken gebeuren. Misschien wel. Ja? Ik denk dat ik alleen met de kleine. Ja, dat kan niet. Steken jullie zelf vuurwerk af? Nee, we steken geen vuurwerk af. Oh. Maar we zouden misschien wel naartoe gaan. Ik krijg er sowieso wel weinig waarde aan. Maar om het zelf af te steken, maar om te zien is natuurlijk altijd wel leuk. Het is een optie, toch? Het is altijd leuk als het aangeboden wordt. Nou, wij steken eigenlijk helemaal geen vuurwerk af, dus op zich ook wel een goed idee. Met Vierdaagse is het ook heel populair, zeg maar, als zo'n show is. Ik vind het ook een goed idee, want vuurwerk vind ik toch wel levensgevaarlijk. En de dieren zijn ook heel angstig voor vuurwerk. Dus ik vind het sowieso een goed idee dat er een centraal punt komt voor vuurwerk af te steken. En wat vind je ervan? Kut. Prima, vind ik geweldig. Is gewoon kut! Wij steken geen vuurwerk af. Nee? Nee. Zou u daarna gaan kijken? Nee. En zou u daardoor zelf minder vuurwerk afsteken? Dat doe ik sowieso niet. Nou, ik steek sowieso geen vuurwerk af. Nou, ik snap er helemaal niks meer van, want de meeste mensen zeiden net dat ze geen vuurwerk afsteken. Maar met Oud en Nieuw heb ik toch heel veel vuurwerk gezien. En dat was geen centrale vuurwerkshow. Dus ik denk dat die mensen een beetje lopen te liegen. Dan werpen we even kort een blik op de sociale media van afgelopen week. Wat tweet het volk? De Nijmeegse band De Staten was afgelopen week vooral in het nieuws door hun samenwerking met het Klokhuis. Ze leggen via een muzikale video uit of hun werkwoord eindigt op een D of een DT. Moet het met een D of met een T? Je kunt vaak niet goed horen hoe het moet. Maar is er weer geen touw aan vast te knopen? Vervang het werkwoord dan gewoon door lopen. Ondertussen legt De Staat even op eigen wijze uit wanneer je nou een D en een DT gebruikt. Hashtag De Staat. Hiervan maakt mijn juffenhart een sprongetje. Hashtag De Staat, hashtag werkwoordspelling. Zo, even een briljant voorbeeld van maatschappelijk superrelevante kunst. Als we zo gaan beginnen zijn onze tekstschrijvers straks overbodig. Cool filmpje over D'tjes en T'tjes. Hashtag De Staat. Dit is echt geweldig. Hashtag snap je. Hashtag De Staat, hashtag het klokhuis, hashtag DT, vind ik. Afgelopen maandag vond er in protest plaats door asielzoekers die in de noodopvang in hun zorg verblijven. Ze protesteren tegen de slechte omstandigheden in de opvang.
Bij benadering 150 bewoners deden mee aan de demonstratie die eindigde in het stadhuis in Nijmegen. Vorig jaar gingen de vluchtelingen ook de straat op om aandacht te vragen voor hun situatie. Wie had nu kunnen denken dat sober en rechtvaardig in de praktijk mensonterend zou kunnen zijn in Nederland anno 2016? Hashtag Heumensoord. De wanhoop bij noodopvang hashtag Heumensoord is groot. Mensontwaardig, discriminatie, bedreigingen, uitzichtloosheid. Gemeenten, COA en vrijwilligers werken keihard aan humaan hashtag Heumensoord. Rijksoverheid handelt inhumaan door gebrek aan perspectief. Hashtag Raad 024. Als landelijk geen menswaardige omstandigheden garandeert, is opvang hashtag Heumensoord wat Haven Hoofd betreft eens, maar nooit meer. Hashtag Raad 024. What the fuck say? Twitter mee over de actuele nieuwsonderwerpen via @altijdn1 met hashtag WZHV. What the fuck say? Het is over en uit met VND. De winkelleegstand in Nijmegen is hierdoor direct verdubbeld. Het enorme pand aan de Grote Markt met maar liefst 3 etages staat in één klap helemaal leeg. Maar wat gaan we hiermee doen? Suggesties? Wat zegt het volk? Ik denk dat ze er misschien allerlei winkeltjes in moeten maken, dat het op die manier een invulling krijgt. Dat zou op zich misschien wel een oplossing kunnen bieden, maar ja, dat is makkelijker gezegd dan gedaan natuurlijk. Hè? Mevrouw? Hallo. Ja. De V&D staat leeg. Ja, dat weet ik. Ja, en wat vindt u dat er met het pand moet gebeuren? Nou, andere zaken erin. Wat dan? Ja, ook modezaken of zo. Ja? Ja, ja. Er moet iemand komen die dus het aan kan om zo'n groot pand op een of andere manier te kunnen beheren. Hè? Ik zou het liefste willen hebben is Maarten Spencer. Die komt uit Engeland, dus die zou ik het liefst hier hebben. Ja, want die hebben we nog niet. Nee. Gewoon een huishoudwinkel, hè? Niet allemaal de kleding. Oké. Hallo meneer. Hi. Hi. Je bent van de... Van N1. Oh. Ja. Nou, ik denk dat daar inderdaad ruimte genoeg. Dus ik denk dat er veel mooie ideeën kunnen ontstaan. Ja, een mooi studentenwonentje of zo. Nou, wat het idee zou zijn dat er toch wel meer speciaal zaken komen. Zoals? You name it. Kan van fietsenmakers tot bakkers. Precies. Bijenkorf zou ik heel leuk vinden. Want die is weggegaan in Arnhem. Ja, dus die mag gewoon Nijmegen komen voor mij. Ja. Ik heb ook geen idee. Ik vind het trouwens ook wel een heel lelijk pand. Dus, Ja, ik denk inderdaad onderste verdieping zou ik lekker een winkelpand laten. Maar ja, het kan ook iets kleiner zijn. Noem maar op, een Sting of zo. Iets wat niet op 3 verdiepingen hoeft. En dan inderdaad de bovenste verdiepingen gewoon wonen, denk ik. Ik denk dat het meest makkelijk is. Het is jammer dat V&D geen doorstart uit kunnen maken natuurlijk. Want het is toch wel heel raar om in zo'n winkelstraat te lopen en gewoon niet even bij V&D naar binnen te kunnen lopen. Ik ging altijd graag eten bij de Laplace. En dat vond ik wel lekker. En dat mis ik nou, ja. Nou, het zou weer een grote winkelpand moeten worden misschien. Maar misschien wel appartementen of weet ik veel. Zou kunnen, hè. Pff, ik zou... Ja, een leuke winkel weer terug. Mist u de V&D? Nee, niet zo erg. Ik denk dat ik het een beetje zag aankomen wel. Wat voor een winkel mist u nog in Nijmegen? Ja, net zoals V&D was. Ja, dat is toch van alles en nog wat. Dus, een warenhuis. Een warenhuis, ja. What the fuck say? Tot zover Wat zegt het volk voor deze week. Blijf ook komende week weer op de hoogte van al het actuele Nijmeegse nieuws via onze website n1.nl of via Facebook of via Twitter. En geef vooral je mening, want wie weet zie je jouw reactie volgende week terug op tv. Het is gewoon kut. Hattie, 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 ho. Hattie, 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 ho. Hattie, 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 ho.